Dit programma is mede mogelijk gemaakt door schminkspecialist, Wheeler en Vegersmeubelen. De Rood van L11 Alaaf is een vereniging in ontwikkeling. President Ruud en Alt-Prins Bart hebben nu hun eigen residentie. Daar ontvangen ze gans vastelovend vierend Limburg. Alleen zonder mij, ihre president Tom, fundament, behakken en verlosser huurt het natuurlijk nooit wat. Welkom in het Vastelovenscafé. Eindelijk is het vrijdag de 13e. Ja, eindelijk. En het is beroepen vrijdag. Wat doe ik hier nog? Ja, wat lekker goed, wat is dat? Snap je? Ja, iedereen in Heerlen is beroepen vrijdag. Ja. Dus je moest als een beroep gewoon, dan kennen ze als een leraar gewoon, of een beroep wat ze nooit zo willen zijn, kennen ze dan zijn. Zeg maar kleine toneelstukjes. Dus ik gewoon met de krietbord onder de arm nog heel ben ik leraar. Bijvoorbeeld. Nou, dit is het Of leven met toch een makkelijk. boa om, de beste de boa. We doen even nog één Vastelovenscafé en een grote dag Ja, met opschieten. Ik bezoek moet uit de gewoon, Grashoek. Rol ze naar binnen, ik zie ze aan klozen. Daar is ze dan, daar is ze dan, Dan kunnen we dan de prins. daar is de prins Met zijn 11 woord. Hallo. en maak plaats. En kratjes in de boord. Krijg je medaille of een scherpe pin. Ik ga dus kijken of ik met hem dansen kan. Een goed gespreksje bij je potje beer. Ach, wat hebben we hier en nu je prins nog weer. Had ik idee. Op Vastelovensvrijdag is het ook denken aan het schminken. Zorg dat ze goed beslagen en ijskunst, dat ze er goed uitziet. Ingrid met de tips op de laatste dag van het Vastelovenscafé, Ingrid. Ja, we gaan de leefde opzoeken vanavond. De leefde. Nou, best ze nog net langzaam uitgesminkt na al die dagen. Het moet nu nog beginnen. Begin pas. Opwermerke. Het is toch net eens Vasteloven officieel? Nee, precies daarom. Dit is alleen maar opwarmen. Best het om het eens dat de leefde werd opgezocht. Ja. Dus, leefde rood? Roos. Roos. Daar best een gans op gekleed, hè? Jazeker. Maar dat gaat fantastisch verder. We gaan kijken of de leefde in 25 minuten op dit gezicht kan worden gecreëerd. Applaus voor de speakers! Hey! Ja, het Prinsenrooien, wat is het toch een traditie? Weer gaat het werden. Het is dadelijk als weet, maar we kunnen het nog gauw even doen met de ganse veel hoogheden die al lang uit zijn. Stel ik zelf even voor. Ik ben Tim. Van de... Schravelen. Applaus voor Tim! Dan kom ik bij dich. Prinses Claudie. Van De Graasfretter. Grasfretter samen met... Johan, prins Johan, Van de... graasfretters. En hoe word ik een oud-gelukkig met? Mitchell Van de... Schavelaar. Hey! Goed jongens, herkent het fenomeen. Hier gewoon dadelijk een beetje vergadering hoort. Weg je de tweede. Maar voorhand een prachtige rij kandidaten. Verholen de balken erbij voor het Prinsenrooien. Want het gaat op de socials. Voor de jonge doelgroep die betrokken moeten worden met de vasteloven. Paplepels, dat werk. Laat ze maar komen. Ook dit jaar hebben we weer een flinke stapel kandidaten. Wordt het prinses Mario 1? Of gaan we dit jaar dan eindelijk op zijn Frans? Hebben we een tomtom nodig om door te komen? Of holt Tezenbekkers in prinsenpak uit de kas? Komen we voor de slumste? Of komen we toch totaal de andere kant op? Pakken we even zo deze pools? Willen we wat wilders? Of toch het geluk van Limburg? Het is tijd voor het Prinsenrooien. Jongens, wat een rij kandidaten, hè? Ongelooflijk, hè? Ja, er waren er heel veel. Worden er bij dich ook zoveel? Jazeker. Nog meer, denk ik, hè? Ja. En genau ook? Heel veel, ja. De vergadering is afgerond. Was je snel goed? Zie ze dat door daar even. Dubbel het zie je. Waar is het? Het is Frans Pollux. Oei. Dit wordt Prinsenrooien. Dadelijk weten van wie het is. Dadelijk de proclamatie. Dankjewel alle hoogheden. Applaus. Wacht is er een boertje wint voor de dans, wanneer alleen maar centen. Nee, dan gaan we zo'n momenten. Wie de volgt vasteloven, het leven in het moment. Het gaat ze met plezier, kan op hoger 11%. Wacht niet op later, want dan slaat weer. Is er een riksje, wacht is er een boertje mis. YOLO, YOLO.
een dag, heb plezier, ontvaren alle stress. Wie altijd maar van mij leeft is als in toekomst wie. Wordt vlug of laat is het zo wie. Wacht niet op later, alles laat weer. Is er voor niks gewacht, is er goed gemist. Poos en dans, maar niet alleen maar centen. Geniet, we samen zo'n momenten. Wie volgt vast een ovend leven in het moment. Geef gas en maak plezier, gang op ongedeeld procent. Hey, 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 wacht niet op later, want dan slaat weer. Is er voor niks gewacht, is er goed gemist. YOLO, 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 hey! Maar zo'n herinneringen, maak wat af en vlieg maar zingen. Maak een zo'n verleden, nog te leven, te leven, te leven in het leven. Maar niet op YOLO, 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 Lekker aan de bar met de gelukspsycholoog Josje Smeets. Dit moet de tijd van het jaar zien voor dich. Oh, heerlijk. Ik wil er zo blij van. Ja, best carnavalist. Ja, 100%. We hadden vrij bijna de ganse zaal vol met oud-prinsen. En ik had er op zich aan dich wel het vragen bij, Josje. Dat zal ik je uitleggen. Kijk, er werd ze natuurlijk op een gegeven moment benaderd en gevraagd als prins. Dan denkt ze het nou met die familie, dan zegt ze ja. Maar op een gegeven moment is dat afgelopen, over en uit. Die kap gaat af, de scepter is kwijt, sloes. En dan kunt de behoefte om bij de oud-prinsen te gaan. Wat is het in een mens dat er zo gek werd om dat te willen? Nou ja, ten eerste, dat is gewoon een groot zwart gat, hè, wat ze invulst. En ik ben even de boeken ingedoken. En wat blijkt, er bestaat zoiets als een postprinselijke identiteitscrisis. Oeh! Er zitten dus 40 man die dat handelen. Ja. Ja, daar wil ze vanaf. Dus wat deed ze? Dan geeft ze die oud-prinsen om dat collectieve gevoel van geluk en ook wel een beetje dat aanzien wat ze had toen ze die scepter nog zwaaide om dat weer terug te krijgen. Ja, Dus, ze zand wel eens, alles is ijdelheid. Dat is dit dus eigenlijk ook, zeg maar. natuurlijk, 100%. Maar wel hele leuke ijdelheid, want het is niet alleen, dat is het samen. En kies ze wel eens lui over de vloer die zand. Ik zit nu 11 jaar bij die oud-prinsen, maar ik weet eigenlijk niet waarom. Wat word ik met mezelf aan? Help me. Natuurlijk, die kreeg ik dagelijks, die lui. Maar nee, maar ik kreeg wel regelmatig lui die echt carnavalisten en die daarna echt in een zwart gaat vallen. En lui die echt bij een vereniging zitten of prinsen geweest hebben daar echt heel erg last van. Dus dit is perfect, goede oplossing. Aanbidding dus, maar het groepsgevoel, ja, dat hadden de mensen denk ik nu. Dat verenigingsgevoel. In het kader van overleving wil het brein ergens bij horen. De need to belong, noemen we dat in de psychologie. En in de carnavalstijd is dat extra groot. Dat we het echt met z'n allen samen doen. En dan maakt ze allerlei gelukstofjes aan. Zoals oxytocine, daar komt heel veel vrij. En zeker als ze dan ook nog de schmink opsmeert. Oh, dan gaat serotonine. Och jongens, ze willen er zo blij van. Kent ze die stofjes ook ruiken? Want ja, geen bepaalde log in die café. Heerlijk, ik ruik ook voor bier. Daar wil ik ook blij van. Ja. Dus eigenlijk, kent ze dit ganse café nu, ja, doe best als ze gesteerd, goed behandeld. Klaar met de therapie. Nou, toch maar. Ja, jongens, bij deze, je zit gezegend van de oud-prinselijke identiteitscrisis. Hey, goed behandeld. Applaus voor Josje Smeets, gelukspsycholoog. Dankjewel, Josje, dankjewel. Muziek is ook goed voor de mensen, natuurlijk. Want leedjes, daar knap ze van op. Zelfs van leedjes met een klingrandje. Luister maar naar Joop. 3, 4, links, links. Een schub, een hak en een dikke wievelvot. Die maken me kapot, die maken me kapot. Een schub, een hak en een dikke wievelvot. Die maken me kapot. Nou, ik vind het wel gezellig. Ik vind het wel catchy.
En die dikke wiever wordt helemaal goed, toch? Ja. Kijk, dat werd natuurlijk wel heel leuk in de kroeg wel eens zo'n beetje zo gekscherend gezag. Of ik dan een liedje over zou maken, weet ik niet. Ik denk niet dat dat mijn stijl zou zijn. Nee, dat zou ik zelf niet schrijven, nee. Met vastelovend ging hij op stap zonder zijn vrouw. Muziek en oog het weer wordt toch alles wat hij wou. Maar rond het uur of 11, Marie weer voor zijn naast. Vroeg ze zegt, komt ze hevig, dus hij wie laat het was. Ik ga hem toch in de koffer doen. Weet je waarom? Ik ben wel een beetje klaar met al die liedjes hoe het vroom is staan thuis op de man zitten wachten en zitten sjalen dat er een hoes moet komen. Sorry hoor, maar welke vrouw in die leven deed dat nog? Ja, ik denk dat we dat wel een beetje gehad hebben. Ik heb dat zelf ook wel eens gedaan, bijvoorbeeld bij Dorstensberten met vrienden van onderval. Maar dan draai je hem daarna wel om, dat ze zichzelf naar de spiegel verhuizen. En daarna werd die vrouw degene wat de man zo neerzet. Kijk, dan vind ik het nog wel kennen. Als mijn vriend op stap gaat, ben ik waarschijnlijk of zelf ook op stap. Of ik denk, hey, blijf daar, want ik zit thuis lekker serie te kijken en ik heb me lekker op tafel gezet. En, Nee, dat zou ik van nu niet meer doen, denk ik. Nee. Dus nu is er eigenlijk ook geen thema, toch? Maar ik heb hier ervoor alsof ze door met de carnaval helemaal leuk voor vandoor is. En dan mag het best nog gewoon over een dikke wevervot. Dat maakt me gaan niet goed. Maar wel dat gedeuns van die vrouw die zeiken alleen maar. Zei ik al zeikend. Verval ik toch in mijn eigen cliché. Een schub, een bak en een dikke wievervot. Die maken mij kapot, die maken mij kapot. Een schub, een bak en een dikke wievervot. Die maken mij kapot. Kom maar! Tijd voor te quizzen en dit is voor de laatste keer in dit Vastelovend Week de Samba Telequiz. Het principe is vrij eenvoudig. Er zijn op de vragen die stelt 2 antwoorden mogelijk. Of het antwoord sambafoon of het antwoord telefoon. Ganse café speelt met. Ik ga niet vragen om te gaan staan allemaal. We gaan het 1 minuut en 11 seconden spelen. En wie het antwoord fout had moet gaan zetten, wie het eind nog steeds had gewonnen. En eens kijken of er het intelligentie onder het publiek zit. Kom er voor nu achter. Als de tijd klaar is bij de erepresident, dan gaan we beginnen. Ja, de tijd loopt. Dan gaat de eerste vraag goed opletten. Verzint hij met een gans op nu uit de Graashoog. Waar komt de naam vandaan, de Graashoog? Is dat sambafoon? Het wordt een graasweide voor peert van een peelontginningsmaatschappij. Of telefoon, graaskund van Grenache, dat is een droevensoort. Laat het maar zien. Sambafoon of telefoon. Waar komt de naam Graashoog vandaan? Alle jullie met de telefoons hadden het fout. Die moeten gezeten, maar dat zijn er niet zoveel. Welk liedje van dit gezelschap Prins en Oud-Prins wordt het eerste finale nummer in het LVK? Sambafoon. Te vaste, te lovend of telefoon? Wacht niet op later. Laat het maar zien. Het goede antwoord is telefoon, wacht niet op later. Er was gezet en er was er zelf bij. Maakt niet goed. Op welke dag? Ja, op welke dag is het Heringschellen op de Graashoog? Is dat sambafoon op Eschgoonzig of telefoon op de Vrijdag naar Vastelovend? Laat het maar zien. Het antwoord is telefoon, Vrijdag naar Vastelovend. Ook dat had gans van u fout met een sambafoon gaan zitten. De volgende vraag. De Graashoog heeft een mijnverleden. Sambafoon, ja. Telefoon, nee. Laat het maar zien. Het goede antwoord is sambafoon, ja. In 1913 zijn er namelijk proefboringen gedaan. We gaan naar de laatste vraag van de Samba Telequiz. Wat kost een vlag voor de graasveters in de webshop? Sambafoon, €20, telefoon, €22. Wat is het goede antwoord? Het goede antwoord is sambafoon. De telefoons moeten gaan zetten. Wie is er met de 10? Wie is er met de 10? Het zit erop. De Samba Telequiz zit erop. Zoveel winnaars. Kijk er in de zin. Oh, het was gewonnen! 15 maart, Einzelganger-optocht in Ridburg-Brokkelze. En voor hand te inschrijven geopend. Het loopt langzaam vol. Er moest op een gegeven moment erbij zien. En we gaan eens kijken wat Maurice voor ons in petto had. Ja, dat is het! Dankjewel Maurice. Maurice Gossens, Oud-Wielder, ex-winnaar van de Einzelganger-optocht. Reken maar dat het erbij is bij de 11e editie in Landgraaf in Rimburg. Jongens, dit is het grote moment. Het wordt spannend. Voor gewoon bekendmaken wie onze hoegeet van dit seizoen is. De erepresident zit bij hem, gaat hem naar binnen halen. Wat kan er voor u hem vertellen? Nee, nog niks. Nog niks. Iets binnenhalen.
Oh, de kumpen. Oh. Zou het Frans zijn? Is het dan toch Frans? Vrienden hem. Onze prins Wat kan ze over kwijt, Erik? is blond. En blond. Is blond. Oh. Wat kennen we nog kwijt? Het is geen tegenpool. Het is geen tegenpool. Oh. Wat kennen we nog kwijt? Weet niet. Hij zit er op voetballen. Zit op voetballen. De aarde gewoon te doen in. Oh, hij is onze nieuwe oertje. Hij is er. De muts gaat op. En dan staan we weer weg. Hij is er dan! Prins Emil Lierse! Wat gaat er door je heen? Ik ben er stil van. Dat is er stil van, heerlijk. Nu, Emil, het is ook tijd dat ze regeringspunten eens bekendmaken voor de komende jaren. Jij mag de scepter, daar kan ze zo rustig vuur lezen. Ik, prins Emil de Eerste. Heer. God, daar komt hij nou weer ertussen. Ik, prins Emil de Eerste. Heerser over het Rijk van Al-Elf. En ja, ook over Maastricht. Zag je Allah? Goed zo. Maak hij bij mijn 11 regeringspunten bekend. Allah! Ten eerste, dat alle lui die na 22 BR mijn achternaam nog goed schrijven, gratis en voor niks naar de optocht van Heerlen kunnen kijken. In de stad of op de op tv. Heerlen! Hallo, Heerlen! Dat is vastelovend. Ten tweede. Dat Pool en viool voor altijd blijven rijmen. Ja! Ten derde. Dat alle lui die bij het Prinsenrooien met Pollux aankomen, voor mij een enkeltje Amsterdam Bijlmer Arena krijgen. Applaus voor prins Emil! De goeie hebben wij nog niet gehad. Zullen we een liedje zingen samen? Nee. Dat was het. Natuurlijk wel, Bart. Dat is toch leuk? Het is leuk voor de mensen, want dit is vasteland. Kiestor, er staat er lange Jan. Big maar big. Dat is er langs kelle over hele kieken kan. Prins Emil de Eerste. Lange Jan kent jeder kind. Schöne vasteland. Hij is ja gratis zo bekend wie onze ring. Dat deden met vuur. Ja, allemaal, pak maar wat. Dat deden aan de lente wereldnummer. Want al wat jong is, och dat vreet zo weer. Dit is vasteland. Dat deden met vuur. Ja, alle nee. Dat deden aan de lente. Daar zoek ze mensen naar. Want alles wat jong is, och dat vreet zo weer. Kom zo naar eens richting recht. Dames en heren, links, rechts. En nog toes. Dit is vast. Het is zo gegaan. Dit is dit is het. Halleluja. Want oud of jong, Krank of gezond, alles deed mee. Ja, alles deed mee. Kom maar. kom Jonkel eens richting
tegen Will Smith. Wat niet is, dat kan nog komen. Is een klap, geel-groen voor de ogen. Is het niet u? Halleluja, daar is een burger. Met een van de mee en dan kan de bergen zeugen. Is het niet leuk? Dan is het laat. En nu schoon ik gans alleen niet op de maan. Wat is dat leuk? Dames en heren, weer een bespassie is gedoen. Die de confetti op de voet. Ja, dit is toch gek. Doorlopen, doorlopen. Wil maar niet zo blij. Kom voor zingen, zie je. En van je twee, boem, pa. Dat is op. En van je twee, boem, pa. Lekker, gekker. Lekker, komt-ie. Twee, boem, pa. Vastelovend samen. Vastelovend samen. Terwijl de receptie in volle gang is. Ik hoop weer kijken hoe jullie is ergens in de provincie voor de Krubbelkes Vasteloven. Ik ben Sam. En ik ben Joost. Wij zijn het broedspaar van de jeugdcarnaval Groene Kraan en Pielaars. Hier in Kronenberg en Eversoort is dat nog niet eerder geweest. Dus is dat hier in het dorp was dat best bijzonder, is dat nieuw. Eigenlijk alleen maar positiviteit. Het is ontzettend goed ontvangen en eigenlijk iedereen in het dorp kwam ook echt naar het uitkomen naar onze organisatie van jongens, wat heb je het vet gedaan en wat gaaf en wat tof dat je dat als jeugdcarnaval gewoon doet. Groene Kraan en Pielaars, een broedspaar, 2026, zie Joost Ik weet dat in het dorp Kronenberg Eversoort de zeer en acceptatie super goed is. Maar het werd nou nogmaals wel echt kei bevestigd en dat is wel heel fijn om te zien. Wij hebben geen relatie, we zijn allebei nog vrijgezel. Ja, de opmerking, het wordt misschien nog samen wat of jullie belanden nog wel samen in bed, die is wel al eens gevallen. Er is een regenboogactie opgezet. Eigenlijk door iemand vanuit de organisatie van de Borre Broeders kwam het idee van hoe vet is het eigenlijk als we het dorp ook echt in de regenboogvlaggen kleuren. En ook echt als dorp een statement maken van we staan achter de mannen dit jaar. Nou, we hebben er voor de trouwerij er wel voor gekozen om het wel redelijk traditioneel te houden. Er wordt wel een klein beetje een kweertintje overheen gegooid, maar voor 85% blijft het gewoon traditie. En dat is ook wel het mooie, dat gewoon de traditie ook voorgezet kan worden door twee mannen en dat het niet per se man-vrouw hoeft te zijn. We willen vooral ook normaliseren. Het is gewoon, we moeten het anders zien als het twee mannen zien. Ik moet wel zeggen dat wij als organisatie zelf toch niks anders in zien als een man en vrouw. Het is voor ons normaal en de heren zien het anders. Dus. Ja, dat je toch een boost kan geven voor de mensen die nog in de klas zitten en die er nog mee struggelen. Het allerlaatste schminkresultaat. De leefde zou ervan afspatten. Heb je het gezien in het spiegeltje net? Laat even kijken, laat hem even kijken. Pakken de telefoon erbij. Doe moest er blij met zie je. Dat is Tien van Slovensluk. Oh, prachtig. Ja, dit is het. Ja, heel schattig. Nou, Ingrid, te kiezen complimenten. Ja, mooi toch? De liefde in de loop. Nou, dat kent ze wel zagen. Dat weet je met de Vasteloven. Mag ik voor allerlaatste keer een ganz goed applaus voor Ingrid, voor het schminken. En voor alle partijen die erbij horen. Dankjewel. Dit wordt het gans van begin bij Sloes, Vastelovens Café. Voorhanden hoogheid, alle gasten zijn geweer, alle leedjes handgezongen. Maar het gaat nu pas echt beginnen, de Vasteloven gaat los. Dankjewel voor het komen allemaal, tot de volgende keer. Dank je. Dit wordt het Vastelovens Café. Dank je.
Het eind van veel vastelovensvieringen in Europa gaat gepaard met geweld. Het afscheid nemen staat symbool voor het sterven, met de brandstapel als rieten. Een stroeie pop symboliseert de vastelovend en enkele momenten voordat het als woensdag is, gaat door de figgen. De nar, het wief, het bies dat dagenlang voorop ging in de vastelovend krieg zien eind. En het zorgt nog een keer voor gloed en warmte, wie staat er niks overblief als as. Het is gedaan, het is gedaan, we moeten nou naar huis toe gaan. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door schminkspecialist, Wheeler en Vegersmeubelen.